gasten, interviews en achtergronden op onder andere politiek en sociaal-maatschappelijk gebied. Telkens van 8 tot 9 uur 's morgens via de SRS, de Koffiepraat. Voor reacties belt u met 94.000. U kunt ook de Facebookpage van SRS bezoeken. Tussen 8 en 9 via SRS, de Koffiepraat. Echo. Goedemorgen, welkom bij een nieuwe aflevering van de Koffiepraat. Het is woensdag midweek, 15 december, minder moe. Lloyd Groenhout is mijn naam en tot 9 uur presenteer ik u vandaag de Koffiepraat. En ik heet welkom Ashwin, die gaat vandaag voor de techniek zorg dragen. Ik heet welkom de luisteraars, waar u zich ook mogen bevinden. Op deze woensdag bent u op de werkvloer. Een hele fijne, productieve dag toegewenst. En wat gaan we vandaag doen? Nou, we gaan aandacht besteden aan de veiligheid in Suriname. En ik heb vandaag zwaar geschud op bezoek hoor. Ashwin, if je me kwam fout de, na 3 maanden arresteren. Goed zo, wie dat allemaal zijn, dat hoort u zo dadelijk. Het heeft allemaal te maken met de operatie Veilig Suriname, zoals gisteren gelanceerd. En daarover gaan wij dus vandaag praten. Maar laten we alvast beginnen met de COVID-cijfers in ons land. En gisteren is 1 patiënt, jammer genoeg, overleden in het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. En in december zijn 12 personen overleden aan COVID. Het aantal doden in Suriname is gestegen naar 1179. En gisteren zijn 45 personen positief getest op het coronavirus. Er zijn 393 swabs afgenomen, waarvan 348 negatief zijn. Van de geteste personen is 11,5% positief. En deze maand zijn 441 personen tot nu toe positief getest. Op de intensive care units van diverse ziekenhuizen worden 12 zieken behandeld. En in de zorginstellingen zijn 13 COVID-patiënten opgenomen. Nou, dan bent u daarvan dus ook op de hoogte voor wat betreft de COVID-situatie in ons land. En laten wij dus de COVID-maatregelen in acht blijven nemen. We kunnen met de feesten, maar ja, hou rekening mee. COVID is er nog steeds, dus houdt u zichzelf en ook uw medemensen veilig. Nou, ik zei het al, we gaan vandaag praten over de veiligheid in ons land. Op elk gebied. En gisteren is de operatie Veilig Suriname gelanceerd door de minister van Justitie en Politie, Kenneth Amoxi. En daarbij zaten ook de vertegenwoordigers van de politie erbij. En het is de bedoeling dus dat wij vandaag nader geïnformeerd worden over deze operatie. We hebben vandaag op bezoek, laten we beginnen bij meneer Kensmil. Meneer Kensmil, goedemorgen. Goedemorgen, mijn beste. Wat is het precies? Is het inspecteur, wat is dat nou precies? Inspecteur Kensmil. Inspecteur Kensmil, moet ik zeggen. En naast inspecteur Kensmil hebben wij de heer? Ook inspecteur Rozenblad. Inspecteur Rozenblad, goedemorgen en welkom ook in de Koffiepraat. Goedemorgen. En we hebben de derde persoon en dat is meneer... Inspecteur Valpoort. Dus je ziet 3 inspecteuren op ja, zit hij Hoe nou, weer grap. Nou, laten we alvast beginnen. Hebt u koffie al besteld bij die lieve dames? Want die koffie Zeker. van SRS smaakt beter dan elders hoor. Dus je moet het hebben geproefd. Goed zo. Ik wel beamen. Goed, heren, we zijn vandaag hier om te praten over de operatie Veilig Suriname. En ik vraag me toch wel af, waarom was deze operatie noodzakelijk? Inspecteur? Ja, dankjewel. Ja. Deze operatie was noodzakelijk, of is noodzakelijk, Ja. om het veiligheidsgevoel bij de bevolking te doen toenemen. Traditioneel hebben we in december al een drukte en er zijn er meer bewegingen, verplaatsingen van mensen. Ja. Met het risico en ook het traditioneel beeld dat je
wat meer activiteit hebt van de andere kant ook. Ja. Ik heb het over de criminelen. Dus De man ook feesten ook toe, dus de man misbruik van situatie. Dus dat allemaal is aanleiding geweest om deze actie in te zetten. Maar in ruime zin heeft het dus met de totale veiligheid in het land te maken en het veiligheidsgevoel. Misschien kunt u daar concreter op ingaan. De veiligheid ruimer genomen, breed genomen. Als ik dus mag inkomen. Ja. We zijn nooit tevreden als organisatie. De samenleving die vraagt naar een aantal zaken. Er gebeuren hier en daar toch wel wat strafbare gedragingen. En in principe is men nooit, tenminste als de regering in zijn totaliteit is nooit tevreden. Wat wil je? Je wil verbetering. Als we kijken dus naar verkeerscriminaliteit, waar we dus ongeveer 80 doden hebben en dat standaard blijft. Elke dode is 1 te veel. Wat willen wij doen? In het kader van deze operatie willen wij ook een start geven om dat stukje, dat gebied te gaan reduceren. 80 gezinnen hebben te maken met een verkeersdode per jaar. En dat is heel erg veel. En dat gevoel dat je daarbij krijgt is onbeschrijfelijk. En we willen dat en we wensen dat voor niemand. Dus wij als organisatie, veiligheidsorganisatie die grondwettelijk bepaalt, wij gaan dus de bijdrage leveren om ook op dat stuk onder andere, hoor, omdat er veel meer gebieden zijn, Ja. proberen om dus die reductie te brengen. Waardoor ook zeg maar dat gevoel van de burger in zijn algemeenheid, dat veiligheidsgevoel, zeg maar, verhoogd wordt. Ja. Welk gevoel bekruipt u als u, laten we het even houden op ons verkeer. Welk gevoel bekruipt u wanneer u zo ernaar kijkt? Heeft het gewoon met de mensen hun gedrag te maken? Wat is er mis in de gemeenschap? Wat is aan de boom? Als ik op dit stuk mag, Ja. als ik op dit stuk mag inkomen. De wereld verandert. Ja. Om een soort technologie er komt. En ook in Suriname lopen de veranderingen mee. Maar tegenwoordig, we merken wel een soort sani. Dat ze namen, ik kon in een soort hype tegenwoordig. Of, komt het allemaal. Ja. Ja, nou, dat wamchin deel die het kan overhanden, dat een biggie deel die wel en hoorde schrijft naar regel. De wang die het toont aan verversot gedrag, aan gedrag sang normaal, wat normaal denkend mensen dat we accepteren. Nou, een focus voor scouten, of de voor atap de man dat die. De man die het denkt dat je wat ik na de wan het te papasi. Rij precies naar het gevoel die dibrita den baka. Alle de man dat die moest sabi dat je wat ik a acties de kon. Amore bedre. Of dem liba auto na oso. Tek bus. Of be je wans maar voor chare guarde presi. Want sans kote kof kon doen. Une kof complei. Une kof complei. Normaliter skoutu abesanik ba. Ja, skoutu de alertik ba. Alle lazy. Maar we zien dat je dat man FN kans e boro. De wawan passie e doe het een en ander. Sans skoutu e kofu kon doen no de. Evo man feni dat je dat je de moest kont hari. Want toen je terug betak hari na asnor fa tigri. Ja. Jaso mine tak har na snor fa tigri me tak har na snor fa bofru. Yoshisano michu. Ja, we moeten deze actie ondernemen. Omdat, kijk, zoals mijn collega net aangaf. Weet je wat het betekent? Zolang je het niet zelf hebt ervaren. Ja, de schade, het leed dat wordt aangebracht door zo'n snelheidsduivel. Zolang je dat fysiek niet hebt ervaren, kun je er niet van meepraten. Denk je aan de gezin. Denk je aan grandma. Ja, die na ozo. Hij rekent tabutak jontak foiru mato op een bori. Ja.
Dat ta leta gasfornuis dat je ta kasaneleti. Want de man guana gascilinder. Denk je dat wans met donne ozo. Dat gewoon je kiest dat je ontaki na doye don. Wama boro konyoso zonder fi jamang. Zonder fi fu i open jamang. Denk je alle dit soort situatie dat hij sas kote kof kon doen. Met accident die vertoont is een soort gedrag die zie. We accident dat je ontaki libeng. Dus op een maand te euro. Gwa Fabi, gwa Bem, gwa de soort bedrijf dat hij go beetje de man fu go beetje de man roko. We roko de altijd. Maar no kon atapa passie fu skoutu. Want zang om met you. Want het was verschrikkelijk. Dit zijn zo met mij de afgelopen periode. De man nak dit maar gewoon klaar ligt de dag. Verkrachtingen vindt pressie. Ja. Inspecteur Kensmeel. Ja. Agis de gemeenschap bij Lassa Hoop ook bang. Precies. Dus op een gegeven moment kan je asan ik ben soort dat je want dat je scouten no bete kasan zo Ja. nou. Nee, scouten te kasan nou. Want acties bij ondernemen. Alleen de actie dat die kan de no bete zo gecoördineerd vanuit overheid. In dat die de overheid trekt a overhand. Ja, maar ze middelen ter beschikking gesteld. Dus, want je moro bij die basis kon je scouten voor kan doen zijn. Is de minister tegen toe? Ik citeer zijn woorden. Ja. Hij staat achter de politie in deze acties. Natuurlijk. Alle scoutman moest hebben dat hij je moest horen schrijven binnen een kader voor wet en recht. Want in denkt dat je dat nou een actie we begrijpen ook dat je dat momenten kan de kan de ascoto o abi treffen zodanige maatregelen sang aborgo vindt dat je dat ama is pak me toe ziet aan. Voor het moment dat je weer actie boort, weer actie auto, weer actie met actie de collega niet in eerste aanleg. Met actie de man dat je hoor rekening ook toe naar aborgo. Maar met actie aborgo toe. Efu ano musu figona in don conflict. Want skoutu abi zo wan pradi ano. Fu kan tree op, fu kan breng je over, hou je op. Of even skoutu lange mogelijkheid. Als het niet moet, me gado, no go doing. Archie, volg de bevelen op voor skoutu. En nogmaals, me kom bakken naar de collega van mij. In Aroko, los voor achtermatigheid die mijn accident collega. Want de bedoeling is niet dat hij de man zegt, moest een probleem. De bedoeling is dat een veiligheidsgevoel om te komen bakken. Om te komen bakken. Pe abe sakagwe om open bakken. Alle de man die abi takru praxeri. Ze zoeken voor op verschillende manieren. Make the man praxeri change. Ja, want no one psayari sakers na inagadum. Want no de van alingen kom. Agadum kouro. Probleem? Ja. Maar ik wil dus aanvullen. Ja, gaat u gaan. Omdat het heel erg belangrijk is om aan te geven op welke gebieden deze operatie zich specifiek zal richten. Vermogensdelicten. Mijn collega Kensmeel heeft het heel mooi kunnen vertolken in het Surinaams. Ja. De man zei brokodesma of zo, als inbraken. Ik bedoel, laten we eerlijk zijn, dus man kan gewoon dat de man brokodesma of zo. Ja. Vermogensdelicten, diefstallen. Isabi, dat meki was surveilleren. En als scoutorganisatie was zorgen dat je de borgo kan stribi veilig. Te de man gwa woroko. Met takip chimoro dus toch padis na met pota druk man. Sa met tak ja. Dat is serieus ook. Na serieus. Maar mo pot druk die denk ta de van nodig. Ja. Het gaat erom dat hij als surveillance wo voorama op. Abi a COVID wet uitzonderingstoestand nono de san. De gaande het een nieuw president besluit meki. Per eigenlijk de regels de. Alle de maat moest horen ook toe aan de regels. Want u weet hoe het gaat. Decemberman, stranang, traditioneel naar feestmaand. Ja. Maar
volksgezondheid gaat voorop. Isabi? Dat moest voor rekenen aan Asati. Want uno kan si conserveren. Dus dat doen. Af bevolking, we actie op bevolking. Voor rekenen aan pis dat de wereld is even gaan veranderen vanwege een pandemie sande. Ja. Dus in dat kader dat je presidentieel besluit de, de meid, Amerika's de, samenscholing, we pak hangjongeren, hangmensen, we betak hier voor zich de hangjongeren. Maar hoe is dat nou bigis, maar hangen zomaar, zonder rekening te houden dan een presidentieel besluit, dus een samenscholing voor meer dan 10 mensen, en dat mag. Ja. Dus de politie zal ingaande vandaag heel hard optreden tegen die mensen. Omdat het lijkt alsof wij niks doen. Maar we zorgen maar dat if not challenge, you want challenge orga. Dan we sorry dat eigenlijk je fout onder de handhavers. Dus we hamert op de punt dat we beginnen een gemeenschap. Nogmaals, onder een confrontatie. Ja. Als je niet luistert, dan gaat dit jou overkomen. Maar, en de mensen weten het, want Surinaams volk is een intelligent volk. De man jere taki, we te gaan de man. We ter de man. En daarom moet het Ja. voor ter de man. Ja. We zorgen de man taki, jere no, we pak je aan, COVID mensen, de man zang, vindt taki, ondanks €1, itanga €1 wegi, a regering voor ruima atenkba. Toch? Ja. Toch, i moest de strati, 5 voor 11, iwan abra, dan no pas €1 yo gwa oso. Nee. Nou, dan mag pota wet tot ook, dat jongen, tewan gwa oso tekba. Maar dat heeft allemaal te maken met een volksgezondheid. Unoan, toen ze voor de morgen, want bij arki die mate itaki omenisma de Ja, ja. Uwan verlacht, dat ben ook toe. Dus, en dan zijn we samen om klaar op business. Om samen om een heel gemeenschap om klaar te dus we actie, een gemeenschap dan een partner voor school. Even een gemeenschap die gehoorzaam, dan school nog een voor een probleem. Isabi? Dus, COVID-maatregelen, we handhaafden maar, we voerden maar uit. Hangjongeren, we nakkie drugsharden, alleen maar zijn smokken, laya straat, doen alle donders aan. We nakden maar ook toe. We surveilleren, zichtbaar, als koto of de zichtbaar op de straat. En we actie en gemeenschap, nogmaals, dus ook kiezen opdracht voor Konja, voor tegen een gemeenschap takiëren no. Ino abis koto tegenover you. Isabi? Alle de man zeggen, want we zijn samen, omdat we ook in het kader van die criminaliteitsbestrijding die gemeenschap nodig hebben. If een gemeenschap sabi dat bijvoorbeeld jongens aan het sa, dat een gemeenschap moest man tegen dat hier nog skoto en we hebben een speciaal nummer, ik kan bel, 105 voor die van je kan naar kraji dat die. Dat hier nog pa, die sepsa, de boy dat jij no de, hier nog pak hem aan. Weet je? Ja. Te aan je familie, of te naar je familie, vier van Sanego. Maar te aan je familie, in man tegen de man dat, hey, zet konji mee. Allemaal abba veiligheidsgevoel. Mim abba veiligheidsgevoel. Ook te skoto. Want mi daar ook doen het toch? Dat kan zo, dat mij brokken mee zo. Ja. Snap je? Dus, we hebben die gemeenschap nodig. We hebben samen die samenwerking. We hebben gepraat met securitybedrijven. We willen ook gebruik maken van andere actoren zoals bankinstellingen, camerabeveiligingen. All hands on deck voor verhoogde veiligheid voor de samenleving. Ja. Dat na Sami want Jacob. Barra Valpoort? Inspecteur Valpoort. Ja, ik... Kan je omspelen in even tapatori say karko, inspecteur Roesenblad, want of de sansa kan je in elkaar eten, maar na de hebben boete zou worden nak de man. Ze overtreden vooral de COVID maatregelen. Als ik daarop mag ingaan, wasko de man. Lek van massa, me wasko you. Te you na jere. En natuurlijk, met alle ten dienste staande middelen, we corrigeren een gedrag dat hij. En een hogere boete is een van de maatregelen die we gaan treffen. Snap je? Dus, in een tak boete toren, omdat je ervan uitgaat dat een intelligente samenleving zou doen, als er een volk, dan moet je arki doen. Maar te je nou een arki, wie niet horen wil, zal maar moeten voelen. En die correctie die gebracht wordt, is middels een boete. En we gaan boetes verhogen. Tenminste, dat is in de maak, die boetes die er al zijn, daar gaan we vanuit. Maar boetes zullen verhoogd worden.
als we merken dat de samenleving niet luistert. Maar we gaan ervan uit dat als er een volk, dan moet je pono. Ja. We loeken ook toe, want zijn de most wanted man. De massa we zoeken. We gaan tegen de man dat. Dus eigenlijk, nu een kaart de man dat schreef, met de man melden aan. Omdat hij aan het ook kon tegen dat die familie begint klaar. Familie, begin te begin zorgen man dat hij met de man melden aan. Alla de man sang we zoeken, met de man melden aan. Omdat hij aan het dadelijk jaren dat school en gebruikt excessief geweld. Snap je? Meer geweld dan nodig. Ja. Omdat de ernst van die zaak bekeken moet worden. Wanneer die politieorganisatie aankomt en we weten dat jij gewapend bent, je bent een rover, dan gaan we niet met lege handen komen. Snap je? We gaan je komen halen. Omdat die je pora samenleving. Ja. En if you know dat die meld die aan school toe. Inspecteur Valpoort. Ja, me kan beam. Zo zijn een collega met taki. Na wantori we taki afora na sem en me op benadruk. Taki onode. Tegenover de samenleving. Want op mijn slogan veiligheid is iets van de politie en die samenleving. Nou, allemaal libita pa grondgebied voor zijn nang. Dus allemaal moest leveren een bijdrage. Ja, voor terwijl verhaal taki uno de jada borgu dape dan odet. Nee, en vooral na eigenlijk heeft alles maar begrepen aan het dat we gaan doen samenwerking. We kiezen informatie, we reageren met het resultaat veiligheid. We kiezen informatie van borgen werken mee. Want weet je, een boek operatie tussen politie en samenleving, zodat we kan taki ai samen realiseren. Dus me benadruk de sandi taka fesi nanga pis dat die taki mek aborgo ook te voorkom dat er in nodeloos conflict naar skoto werken mee, want het resultaat zou we beoog naar ten voordele der hele samenleving. Ja. Veiligheid, die operatie Veilig Suriname, die zie. Nou een landelijke operatie, hè? Maar nu, acties er af, maar van wat kan manschappen de, nog voor apparatuur de, nog voor hulpmiddelen de, voor man voor operatie die is uit? Ja, zo leuk van takikba actie die zie, de middelen van de huidige zeg maar aan manschappen bestaan, aan beschikbaarheid voor personeel is niet een ideale situatie. Dus we gaan uno aanpak naar go efficiënt om naar sande ter beschikking. Ja. En natuurlijk daarbij moeten we denken, we denken de ondersteunende diensten, nationaal leger enzovoort voor vergroot natuurlijk een slagkracht en een personeelsbestand. Hebben we ondersteunende diensten. De minister heeft gisteren ook in de pers gezegd dat wat middelen, financiële middelen vrij zijn gemaakt voor deze actie. Waardoor we een beetje uit de voeten kunnen. Ja. Ja, want voor Ulesi was inspecteur Kensling, dus mij klagen van ja, toe bel school toe, dan de man kon of dat de man kon laten, dan vervoer naar de die dat die. Ook wat dat gedeelte dat betreft, we actie samenleving. Collega Roesenblad, die contactnummer door 105. Ja. We actie samenleving, medewerking. Hoe dat deel? Hoe familie, de samenleving. Maar bisa, maar brada. Ja, alle de collega's als don ja zo. De abisanga brada. Hoe dat deel van samenleving. We actie voor doen als aan samen. Even als het blijkt dat je dat je scoto nooit op tijd. Want je moet begrijpen, als de situatie is als scoutorganisaties schrijft de, een heleboel nooit, een heleboel doeken nooit. Maar uno kan Lucas aan dat hij een heleboel doeken nooit. Scoto moet staan doen in Rocco. Even om wat vrede dan ook. Als een sorry dat je dat je scoto door op tijd. Ja, naar het oordeel van degene die op dat moment die hulp nodig heeft. Bijna mino verdedig scoto, maar bijna mi want taki dat jongen taki. Moro voor geval de. Moro voor geval de. Tang meka contact
En usa zorgufeng voor beantwoord zoveel als mogelijk naar de verzoeken voor de samenleving. Naar Vasadat Skoto daar. Hoe snap dat ook toe op binnenland nou een beetje uitdaging, maar straks kensmeel. Ja. Hoe boy de laboratorie op historie dat die. Ook toe abra gedeelte Want dat. we zijn staat daarbij ook toe. Ja, ook toe abra gedeelte dat Uboygu ede. Lekva de collega van mij geeft aan dat het actie is nou een landelijke actie. Ja. En afhankelijk van een noodzakelijkheid, ja, voor een behoefte, dan Skoto een plan van hoe een situatie ook te drapen aan. Ja? Dus ook toe gedeelte dat die mi no abitunsi furu dege ati, mi sapta jongen dat te komit no, we rekenen tabu, we sapta jongen dat allemaal is goed dem chaka pote de saga, maar we nemen aan dat jongen dat je want je medewerking vanuit een samenleving dat ode, medewerking dat obiji, dat bisabi. Ja, ik weet niet of er luisteraars zijn die misschien ook een vraagje hebben aan de zware vertegenwoordiging die we hier hebben van de politie. Dan mag u bellen op 490 3 keer 0 en uw vraag stellen. We hebben volgens mij iemand aan de telefoon. Goedemorgen. Ja, iemand die uit. Ja, goedemorgen. Ja, hallo. Hallo. Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, wat is uw naam? Ja, met meneer John. Ja, meneer John. U hebt ook Ja, een vraagje? Ik ben heel blij wat de collega's daar presenteren. Ja. Ja, we zitten in een moeilijke situatie nu met de criminaliteit. En dit had ik al lang gemist. Ik ben heel blij. En ik wil wel meegeven dat een aantal actoren bezig zijn met BAVP-trainingen. Dus dat het ministerie ook eraan werkt om die mensen te beëdigen, zodat ze ook de criminaliteit in kunnen dammen. Want het is all hands on deck. Ja. Dus daar hebben we al deze mensen nodig. Dus ik zou vragen als het ministerie meeluistert dat ze deze mensen zo gauw mogelijk beëdigen. Als ze de procedure hebben afgelopen, zodat het vervlot kan worden. Ja. En dat de criminaliteit breder ingedamd kan worden. Maar de politie zal ik altijd respecteren als de beste kameraad. Ik zou ze heel veel succes wensen. En ik zou zeggen, laat de andere collega's niet kijken, maar laat ze ondersteunen. Ja. Suriname heeft de politie nodig, ook de militair. Maar de politie is altijd de beste kameraad. Ja. De Many goeie thanks. niet nagesproken, maar Ja. ik blijf geloven in de politie. En ze zijn er altijd. Ja, many thanks John. Ja, en ook ja. aan jou een hele fijne dag verder toegewenst. Hartelijk dank. Ja, wist je dat ondersteunen kom vanuit een gemeenschap. En dat de man, want die bijdrage ook toe. Masra Rozenblad. Ja, u ziet het zelf. Die gemeenschap. Laat mij even teruggaan naar wat deze jongens hebben gezegd. Ik noem ze jongens. Jongens. Zijn mijn, je weet, deze mannen. Ja, deze grote mannen. Dus, Want, ik dacht mannen dan. Laten we ons vechten uit op kantoor. Nee, maar het gaat erom Dit dat... krijgt een startje hoor. Wat ik, in mijn beleving, de politie is een weerspiegeling van die samenleving. Dat zeg ik altijd. Ja. Uno, ook moet uit de samenleving toe. Dus hoe de samenleving en vieren. Dus dat we vertalen, omdat Uno, we zijn gekozen. We are the chosen one. Om wet en recht te helpen handhaven. Volgens de grondwet. Hoe dat Skoto weer uniform ook is aan machti. Een legale machti. Hoe jepi, een gemeenschap, voor tjara veiligheid komt. Ons op zijn gemeenschap en vieren. Dus in een operatie die zie, ik zeg niet dat we niet maar 100%, maar we doen uiterste best. We met een gemeenschap zien dat we serieus bezig. Voor jepi, samen naar ding, voor tjara veiligheid komt in somoro. Sweetie. Ik zeg dat Ramanka Abrayari in somoro sweetie. Ja. Weet je, het heeft geen zin voor een familie. Voor Abrayari. Is dat voor de traditionele sarangba. Dan verkeersdoden dappen. De man brokoi oso dappen. No. Misrefi, de familie heeft me. Dan de familie heeft de man, de familie heeft jou. Onbeschermde man. Dat is wat wij met deze operatie onder andere beogen. En wat jaren komt. Ja. Op het ding trek uit die operatie die zie. Operatie Veilig Suriname. In eerste instantie 4 maanden.
Natuurlijk zal het tussentijds geëvalueerd worden en ook na genoemde periode. Ja. En natuurlijk, dat we ook op zijn bagadati, want natuurlijk, een verhaal zou weer verteld, ja. Dan het doel zou abi is niet iets voor korte tijd. Het beste is dat je dat duurzaam aan de orde is. Dus vandaar dat we evalueren, maar eerste instantie, wat Matthijs bestek, Samika dan net. Ja, dadelijk een kritisch pistorie, maar ik ook toe, dat mag ook toe natuurlijk. Maar ook naar telefoon. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Goedemorgen, meneer. Ja, u bent er. Wat is uw naam? Goedemorgen, studio. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Mijn naam is Overman. Ja, meneer Overman, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, gaat u gang. Meneer, ik meneer, den bigi man drape. Pardon. Ja. Meneer, den bigi man drape in de studio. Maar mijn vraag is dit de hoeveelste keren dat met de Mykonas de scote verteri van de pak aan en te voetbal van elkaar weer faya. Ja. Met elkaar weer faya. Meneer, na een tijdje, ineens zie je maar next morgen. Meneer parade, deze is konto, alles konto. De zijn de bevoegd op de bicycle. Daar komen de bikers. Alle bikers daar stalling. Allemaal daar stalling, de. Meneer, de authority voor de gasbom. Meneer, attensa de inspecteur dat die de jong chimboy. Het is er de chimboy dat wanikas klein paramari boven abi en van gas benen baka organe gas. Ja. Alla also besluit aan het gas. Wanikas straat alla de malak ben loon to centrum foto besluit aan het gas. Nog de mij make projecten meneer. Zij de meki de wat gasbedrijf na een project, dan de sluit alla also de meki na project op gas. Luister wat ik zeg, de projecten. Ja, en dat nou voorkomt dat de maar voer des maar gascilinder nog? Dat is top, dat is niet voor wat je normaal voermoren toch meneer, want dat naar centrale, centrale in moet go voeren. Ja. En dat daarin ook go, wat we komen drapen, dat zitten die mensen dan veilig. Oké. Abon, dat bij die opmerking, Masra Overman? Ja, mijn opmerking, is voor een tijdje. Oké, de inspecteur ook got een patorifi in, met taki grantangi en was sweet de Morovara. Ja, meneer. Ja, grantangi, en dat was de heer Overman. Maar inderdaad, dus mijn actie schreef af, wat zal deze operatie anders maken dan de vorige? Oké. Mi archa bijeman en mis donja so mi tak a bijeman is no masa se volle gasani. En die mi start mi taki om een trasot actie ben draaien. Maar die is nou een gecoördineerd actie vanuit een centrale overheidsregie. Dus dat want taki dat a overheid na een nozo denatapu a operatie die zie. Dus mi kan ji a samenleving, mi kan ji den a garantie dat wan verschil ode na sampe de kaba. Unos don jazo voor bespreektra actie omdat die allemaal we go uit voor a bon ati voor de skoutu. Alleen met taking a actie a bam chinso moro bradi aanpak. En if papalanti strevi pot en nozo of denang en nozo na tapu a actie do ka verstaan. Do ka verstaan so richting we go.
Ja, binnen dat ik kan voorstellen aan die. Ja, ik weet niet of er meer de luisteraars... Ja, de telefoon roept. Goedemorgen, Ashwin. Ja, goedemorgen. Ja, die is jammer genoeg eruit. U mag weer proberen. Goedemorgen. Ja, is er... Ja. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Wat is uw naam, meneer? Frank, Ja, meneer Frank, gaat u gaan. ik heb een vraag. We leven in een samenleving met heel wat verschillende bevolkingsgroepen. Toch? Ja. Maar waarom komen er dan, volgens wat ik hoor, het lijkt alsof er alleen maar 3 blakkeman politie-inspecteurs zijn. No, man. Inom lukatori so, man. Inom lukatori so, toch. Nou zo... Nee, Kijk, nee, kom tak zo, het is niet bewust gedaan. Hebt u me begrepen? Het is niet bewust gedaan. Ja, kan je nou juist de man die zie, dus de leiding zijn met klaar, commissie deze Dina Sani, operatie. Dus dat de man dat kon. Je begrijpt? Maar je hebt een vraag ook toe? Ja, maar dan de manier hoe ik het zo hoor, dat de man toen ze voor actie om kon, toen dat wel geweld moest vinden plaats. Maar dat Masra Kensmil leg uit ook toe, kan die ook kan benadrukken dadelijk ook toe, Masra John? Jota Archie? Jawel. Oké, mooi zo, mooi Tori. We gaan naar Atrabeller. Oké. Ja, we gaan naar Atrabeller. Goedemorgen. Goedemorgen, Ja, goedemorgen. Wat is uw naam? meneer Ben. Ja, meneer Bent, gaat u gaan? Maar één klein ding. Ja. Net als hoe die inspecteur daar. Ja, uw radio is een beetje te luid. Kan het wat minder luid misschien? Ja, lukt het? Ja. En dan wachten we even snel op deze... Ja, Peter. ja, gaat u gaan. Ja. Wat is er gebeuren met moeder? Jo, ik hoor u een beetje slecht. Wat je maar weet. Ja, prima, prima. Wat ik mis, en de inspecteur moet erop toezien. Er wordt vaak met 2 maten gemeten. Dat heb ik waargenomen in alle rondes COVID. Wanneer de politie komt, ze gaan waar ze hebben gehoord dat er iets is. Maar waar ze hard weten waar er wordt gefeest en waar de parties worden gehouden, gaan ze meestal niet. Omdat het meestal de toppers zijn die daar zijn, dan gaan ze niet. Maar de kleine man, wanneer de politie komt om jou op te ruimen, is het niet mooi om te zien. Die woorden die soms worden gebruikt. Ik heb maar een klein voorbeeld. Er is hier achterin in Noord een clubje Martinique. Vanaf voor COVID is in Suriname draait het gewoon door. Ik heb de politie daar zien stoppen. Ze hebben niets kunnen doen. Dus als de inspecteur daar de garantie geeft dat er niet met 2 maten gemeten wordt, denk ik dat de samenleving meer gaat meewerken. We moeten niet met 2 maten meten. Weet je dat het meneer X is en de vader is die van de regering, treedt men niet op. Want het is hier in het noorden wel vaker gebeurd. Dus hij praat te overtuigend over zijn actie. Hij moet het eerst bewijzen. En de vorige rondes heeft de politie niets bewezen. Veel geweld. Maar waar het gebruikt moest worden, is het nooit gebruikt. Op dat kleine man is er veel geweld toegepast. Oké, heel hartelijk dank. De inspecteurs die gaan erop in. Ja. En laat mij beginnen door een stukje van de opmerking van meneer Overman te ontzenuwen. Hij sprak over Karo Wirfaya. Veiligheid, handhaving veiligheid is een ongoing thing. Criminaliteit bestaat al eeuwen. Dus alla lazy, een nieuwe generatie zei het kom. Pas strategieën toe en de politie speelt daarop in. Dus alla lazy, de bevolking taki, als een negopje zo, nou, we komen. Dat is 1. 2 is om de vraag te beantwoorden van... met de 2 maten, no? De 2 maten mee. Toevallig zit ik heb ik die poot onder mij. Ja. Dat is COVID. Hangmensen. Daar zullen wij, en ik heb dus de instructies gegeven via de korpschef, zonder aanzichtspersoon optreden. Er is een presidentieel besluit. Er zijn een aantal wetten die zeggen dat u niet mag feesten. Samenscholing, maximaal 10 mensen. Dan kunnen wij niet met ledenogen toezien hoe er gefeest wordt in een bar, discotheek
met 50 man. We gaan dat niet toestaan. We gaan zonder aanzien des persoon gaan wij de mensen corrigeren. Laat me dat zo netjes zeggen. Ja. We gaan de mensen corrigeren. Duidelijk. We gaan terug naar de telefoon. Goedemorgen. Oh, dit is eruit. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen mevrouw. Ja, nou, ik spreek met Jovanka. Ja, Jovanka, ga je gang. Ik heb een vraagje. Ik hoor natuurlijk handhaving en zo, dus je denkt van nee, de politie gaat heel erg zwaar optreden. Dat is helemaal goed voor natuurlijk de criminelen, et cetera. Maar wat is bedacht aan interventie om dat veiligheidsgevoel terug te brengen naar de samenleving? Dus wat is allemaal bedacht om de samenleving echt weer dat gevoel te geven dat de politie inderdaad onze beste kameraad is, gezien de uitpassingen van de politie de afgelopen tijd. Ja, dus ik ben daar wel benieuwd. Ja, heel hartelijk dank Jovanka en een hele fijne dag en blijf te luisteren. Ja, inspecteur Kensmil. Juffrouw... Jovanka. Jovanka, oké, Jovanka, in ieder geval. Heel blij dat u luistert en dat u de politie en dat u mee helpt denken, dat u mee voelt met die situatie. De politie, de zichtbaarheid van de politie, die moet opmerkelijk zijn. Het adagium dat iedere politieambtenaar mee moet voeren bij de taakuitoefening, is dat de politie nog steeds de straatonderwijzer is. Daarmee geef ik aan dat in een optreden voor Skoto, hoe snap dat je dat je een geweldsinstructie deed, ja, want je zo geweld kan komen aan te pas. Kan gebeuren. Maar, mij richt me in het bijzonder gewoon op de collega die op de dadelijk op de straat is. Minotaki dat omus wedi de donse handschoen. Want bigis mataki de takrukari etja takrupiki. Mi rechte mi go na tapa samenleving, pe mi aksa samenleving dat if ano defano do. No gonna ina onnodige jugu na Skoto. Als Skoutman stop you, a actie de bescheiden, a actie a rijbewijs, mi gado. No go plak na rijbewijs na a ruit van waji. A schrijf na tapa rijbewijs. Ja, vooral de oude blauw karton wang. Dat het rijbewijs behoorlijk ter eenzage moet worden afgegeven aan de politieambtenaren. Nogo die onnodige confrontatie. Want anders komt mij op. Nee, schrijf je hoor op. If a scoutman komt, mijn collega bij Abenet Abraham mensen. Een collega de man kon de man tegen dat meneer verwijderen van hier. En als scoutman is je recht en pe je moest wakker go eten. Nogo discussie na nga man. Voor het thema dat je dat nee maar asan no defanodu. Dus mi etaking na fasfe chara san kong na soskoto pichi. Maar den collega mi lobu alamala ja uno na uno mus doa roko uno na deel van samenleving met actie uno ook toe. If ano defanodu ja if a borgoneji aanleiding behandel a borgo a schrijf fasi let fa ibesa wani dat asma moest behandel you. Make it bari kos do taki ano tranga na swachi daarom make we leren a opvoeding voor de jongens Skoto. Ja, in een opvoeding we zoeken voor de zo correct als mogelijk. Leer de jongens Skoto man naar oma. A omgang naar borgo. Soma verkaloperen strevi dat naar rekening man. Dat borgo a borgo abang wat uitlaatmogelijkheid
Fugo jay kraji. If na hoofdbureau je kon, ik doe kraji. Want omus je pusrevi. Omusu begeleid usrevi in een proces die zie. Want we willen het allemaal rustig hebben. Yes. Ja? Oké. Helemaal goed. We gaan terug naar de telefoon, want die blijft roodgloeiend vandaag. Goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Dat is Robbie. Met Robbie. Ik ga heel kort zijn. Heren, Brada. Ja, collega bij de BAPT, een van de strengste security manager op de jongen Adolf Pengel. Ze gaan van Abasteen die schat me bij play. Arki Boenga Motegi Brada. Sinds 2007 met Bel. Actie Assemblee. Takutje in een rijwet. Lukusa Engeland toe. Reden zonder rijbewijs in Akwans Makiri wordt aangezien als moord voor bedachte raden. Rijden onder invloed Nakwans Makiri is moord met voorbedachte raden. Diego Teka rijbewijs, ik ben drink op dat is kotus don na wajay baka. Rijden door rood, Nakis Makiri. De bestuurder was niet onder invloed en hij was in het bezit van een geldige rijbewijs. Klaar. Het kan niet. Het zijn geen dieren die over straat lopen, het zijn mensen. Kijk wat er s'avonds gebeurt. Paars, oranje, rood, alle soort koplamp. Waar is de politie? De bromfietsman kon dan gewoon nieuw modono. De jongboy. Zonder vijf de mij rijden net. We zijn naar apokures aan dat. De berekent dat de shawagi de koma wagi net you. Ja. Toch? Ik ben ook een bromfietsrijder, maar ik ben niet gek aan de zomaar een fabrikant voor mijn koplamp. Kijk die mode wat er gebeurt. Mijn rijdt niet in het achteruit. Ik denk aan mijn man voor je. Ik zie van mijn laatste liberaria highway toch. Die box, aan mijn takanga, die race nakpanya idede. Brada, Paula kan go door. Thank you. Ja, heel hartelijk dank Robbie en een hele fijne dag. Inspecteur Kensmeel. Masara Robbie, met 4 tak jongen taki, dit is nog een scout atet tak ja. A borgo, a normaal borgo, als Alexa met hij na uno moest je des met onderwijs ding. A borgo, vaak genoeg no sabi, dat te strafrecht, verkeerswetgeving, ik kon in beweging, dat als civielrecht kon je beweging ook toe. Irei zonder rijbewijs, irei na kies machiri. Abenadeelde, vaak genoeg no sabi, ay breed dat je dat scouto onderzoek of scouto kon een persbericht, a personalia van slachtoffer enzovoort, dat het geheel daarbij ophoudt. De verzekering die doet zijn deel en dat het geheel daarbij ophoudt. Het is een totaal verkeerde perceptie. Integendeel, benadeelde no sabi om in die mogelijkheid aan recht jiding voor span rechtszaak aan voor een leed die een veroorzaker berokken aan familie voor verhaling na tapu a verdachte a samenleving no sabi dat is soort moment die ze zich gebruikt voor een score a samenleving te waman brokoyoso dan vaak genoeg is scouto feni ja even scouto fena televisie scouto fena a DVD player da ubretik ba fafa schade na ozo fafa emotionele schade van hieruit weer roep een samenleving ook toe op. Men begrijpt dat je dat gedeelte voor de afkati, men begrijpt dat je ja, money, sapfas en die malekba. Maar op het moment zou je dan denken, dat je dat op het moment zou je doen, doen ook even naar televisie breed ik ba. Dan als ik ba, ano true. Je hebt een mogelijkheid eten voor een verhaal aan schade naar tapa verdachte. En dat is een civielrechtelijke aanpak. Maar usap ook toe, usap een rechtssysteem naar zijn naam. Maar if uno start, oteng, a satisfactie ook komt. Ja? Je hebt een bombo nee, ozo. Ja? Wama, ik zijn net dolle kop, je ziet tramai wat je ingorei toe. Dan, van rij die egorei, isap dat je want je, a kagot no de, a blow no de, a fesi no de. De young boy is verstami. Im sabi. Te you do an sani. An a strafu wan fu skoutu.
Want desmee breed ik jou dat te misabi geval pe rechter voor oordeel aan verdachte 8 jaar, 6 jaar, 4 jaar, dan a familie van benadeeld dan des daar also jongen Amanda strafu no de. Amanda strafu is mooi en wat bakata mag mota strafu. Dat we go verhaal as schade na tap amang en if you no man fere na amang de go na ma familie. Apres pa my tang je kon net zo fara wist na onze useri voor verhaal as schade. Maar als schade moest vergoed. Dus man nog denkt dat ik nu mag ronde afgeven. Man nog denkt dat jongen dat je of aborgo nog denkt dat jongen dat je dat te verdachte door de straf voor eenmaal. Dat is een kaba. Aan het true. Je hebt een mogelijkheid. Je hebt een mogelijkheid via een civielrechtelijk pad voor verhaal. En meneer Robbie Betak was aan het ik ga Robbie vergeten dat we tweede gedeelte hebben samen meneer Robbie Betaki. Zo zijn het? Awet in het parlement. Awet in het parlement? Skenki. Of na Arijwet. Nou, midden denk ik dat ik een heleboel zet voor Kenki. De mogelijkheden die de wet biedt, de mogelijkheden al. Het is dat de mogelijkheden niet benut worden. Daar gaat het om. Yes. We gaan naar voor een story, misschien de heer op een laatste zijn voor dat ik kan one telefoon, een telefoon de rood. Dus volgens mij wat ik kon al is het er. Kan de fos oorjaar eventjes, we maken afspraak dat dadelijk. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen. U bent meneer? Ja, meneer Albert. Ja, Albert, gaat u gang, snel. Ja, megi ala de bigima. Megi ala de bigima da pe odi, morgen voor Roko sa de do salana. Ja. Auroko bigi sami beshi ina school to Roko voor de mafuka yep ding. Nataki dema abwa body camp na de ski wa camera de school to. Wan camera no? Ja, fusi saib staat de gota pa strati. Maar voor zo'n camera moest verdienen dan? Na voor arrek voor de school to of kan de aborgo atleti. Oké. Oké, me begrijp je, me begrijp je helemaal. Dat kan je, Albert? Ja, ja. Oké, Grand Tanya was weer day. Ja, een voorstel voor een camera. Ja, is dat zo dat handig zijn? Want ik denk, dat gebeurt internationaal, hè? Internationaal. Die voorstellen zijn al gedaan. Ja. Maar het is nog niet zover. Dus als we nu wel event dan moet niet. Ja, dat natuurlijk moet dat gefinancierd worden. In ieder geval als voorstel is het al naar voren gekomen, maar onder de sofaarheid. Goed, dus er zijn behoorlijk wat goede plannen, moet ik zeggen. Ja, als ik naar de telefoon kijk, volgens mij met een afspraak dat ik kon, ik kan voor sa oriari today of zo aan die voor sa oriari, dan. Het is duidelijk dat deze operatie 4 maanden lang zal duren. Dus we zijn bereid om terug te komen. Want we AXA-gemeenschap, en dan eigenlijk naar samen gemeenschap. We schroef Clara business. Mooi. We zeggen business, we Clara, we verhogen een veiligheidsgevoel voor een samenleving. Dat is heel erg belangrijk. Maar ze kan smeel, dat is een historie, maar kan je je voorstellen hoe dat in de verschillende buurten, bijvoorbeeld groep app, naar de zand dat die. Kan je want voorstellen op weg naar de feesten die voor verhogen veiligheid in de gebieden Srevi, onderling? Ja, inderdaad, Masra Groenewoud. 105. Ja, een nummer. Ja. Inderdaad, Masra Groenewoud. Usabi tegenwoordig na asamorigheid onder de biertisma de Chinsomoro Biji. En asamorigheid dat die worden ondersteund door de digitale mogelijkheden die dit tegenwoordig. Appgroepen dat je verstaan, Scoto, a contactnummer voor Scoto, James Bagador a 105. Jiden Birtisma. Alasani, sa isaptak not te gebruikelijk. Ja, isabi Birtito. If isabi ishita kyo taki man e waka waka zomaar, oma e waka waka zomaar, isaptak dis aan een gebruikelijke situatie in a birtif me. Actie met contact aan Scoto. Met contact aan Scoto. En minutaki dat Scoto reageert op 100 geval komt, op alle 100.
Skoto o des zoveel als mogelijk. Maar je moet staan, je moet jeppie Skoto. Wat Skoto no mandala sei? O abi a borgo fanodo na ini a optredens waba borgo moratanga fanodo in een operatie lisi. Alla san de ongebruikelijk, wasan san no de normaal, ino cuenta san disi. Ja, a borgo if ino yepuno, uno ma yep you. Yum yepuno, fu uno ka yep you. Je begrijpt? Nu hoop dat je wat naar dis mi kan volstaan. 105, dat na een nummer, pes, sma moest het daarmee contact. Heel hartelijk dank, heren. En het was een genoegen om vandaag met u te mogen praten in deze uitzending van de Koffiepraat. We gaan volgen operatie DC. Want het zal heel anders zijn dan de vorige, zoals de heren hebben benadrukt. En ook gisteren tijdens de persconferentie aan de orde is geweest. Heel veel succes ermee toegewenst. We nodigen uit voor Malaysia voor zijn jaarwisseling. Dan we vrij, dat we tak historisch, dat we stel de luisteraars morgen langer in de gelegenheid voor stel de vragen. En dat we tak naar de luisteraars. Heel hartelijk dank. Ik bedank ook Ashwin voor de techniek en ik wens u een hele goede dag verder. Dag.